Zojuist hebben we dus gehoord dat Bart de prins geworden is. En je denkt misschien wel op, hè? Misschien een rode kop. Ik geloof, bij het prinselijk paleis gans naar boven, naar de zolder. Want er is één ding, wat natuurlijk heel belangrijk is, verlegen aanmaken. En dat is dat we laten zien dat het speciale vastelovend is dit jaar. Dus, we hebben een stellage bedacht voor officieel de lampjes aan te maken, dat gaat er. Rood, hupper. Geel zit aan de andere kant, och, wat een voorbereiding. Geel. Hartse plat. En groen. Ik zou zeggen, fijne vastelovend.